We gaan een aantal grondoefeningen doen. Deze zijn goed voor je buikspieren en voor je rugspieren. Deze kun je altijd toepassen. Je kunt ze voor de training doen en je kunt ze zelfs in de warming-up voor de wedstrijd gebruiken. De ballen worden naast de keeper gegooid. De keeper vangt de bal en gaat schuin achterwaarts. Bij het terugkomen gooit hij de bal terug en moet hij telkens zijn buikspieren aanspannen. Ennio krijgt de bal op hoofdhoogte aangegooid. Hij vangt de bal en gaat met de bal mee naar achteren. De voeten tikken de grond aan. Tijdens het teruggaan naar zitpositie gooit hij de bal in één vloeiende beweging terug. Ennio vangt de bal op hoofdhoogte en gooit de bal terug zonder dat deze op de grond komt. Zorg dat de bal niet te hoog boven het hoofd aangegooid wordt. Een kleine variatie is de bal in het midden te gooien, daarna naar de zijkant, weer naar het midden en nog een keertje naar de zijkant.